Je kunt eigenlijk in het bos wonen, bij wijze van spreken, en een brood bakken. Het is eigenlijk gewoon puur techniek, meer is het niet. Want de zuurdesembrood is niet meer dan bloem, meel, water en zout. Je goed brood toch. Ik ben Johan Heverle. Ik run samen met mijn broer de bakkerij Brioche in Tongeren. Alles wat een vergisting nodig heeft, gebeurt bij ons met de zuurdesem. Eigenlijk is dat een soort van fermentatie dat we toepassen. En die fermentatie die is heel belangrijk voor het ontwikkelen van de smaak. Dat is heel belangrijk voor mij. En dat helpt de vertering veel beter. Het is niet altijd evident om goede granen en goed meel te vinden. Sinds kort is er wel terug veel meer aandacht daarvoor. Emmer, einkorn, spelt, kamut, noem maar op. Dat zijn granen die voor 80% hier geteeld worden. Vooral die oergranen die zorgen wel voor heel veel smaak aan je brood. Mits we in de appelstreek wonen, vond ik het gewoon heel interessant om een goede appeltaart te maken. En dan eigenlijk met de schillen en de klokhuis van de appelen creëren we eigenlijk een eigen gelei waar we onze appeltaart mee afwerken. Ik vind het heel belangrijk om een klant zelf te zien, om er een persoonlijk contact mee te hebben, om wat feedback te krijgen. En dat houdt ook een goede band bij uw klanten. En dat is voor mij lokaal werken. Een ambacht is in mijn ogen iets wat eigenlijk niet alleen met uw handen gemaakt wordt, maar ook helemaal met uw ziel en met uw karakter. Morgen zit je niet ineens een ambacht aan het uitvoeren. En het is eigenlijk door dikwijls dat te doen, dat je eigenlijk het meeste van je fouten gaat leren, dat je je fouten gaat beginnen te begrijpen. Alles wat met de hand gemaakt wordt, kan ergens fout gaan. Je hebt een goede dag, je hebt een slechte dag, begrijp je? Maar om er een plakker op te plakken, dan zijn we met een ambacht bezig.